Coöperatieve samenleving is een coöperatie. Een coöperatie van ondernemende burgers, maatschappelijke ondernemers en hun coöperaties. Het is een lerende omgeving waar we met elkaar samen optrekken. Onmiddellijk signalen doorgeven van dit is wat ik hier meemaak in Utrecht of een ander in Amsterdam of weer een ander in Rotterdam of Den Haag. Wat we ter plaatse leren, geven we aan elkaar door. Dus wat dat betreft ontstaat daar een sterk lerende omgeving met een hogere intelligentie. Een zwermintelligentie die verder gaat dan de intelligentie van de individuen. En die coöperatieve samenleving is bedoeld om die omvorming van verzorgingsstaat, dat overheid en marktpartijen zorgen voor de samenleving, naar participatiestaat dat de burger het zelf gaat doen onder goedkeuring van de spelregels van de staat, dat je dat eigenlijk toegankelijk maakt als ontwikkeltraject. Dat is de reden dat wij de coöperatieve samenleving zijn begonnen. Als ondernemende, verantwoordelijke burgers. Voor onze toekomst, van onze kinderen en voor de zorg voor onze ouderen. Voor mij was het heel fijn om in een setting te komen waarin ik als mens mijn waarde kan vertalen in alles wat ik doe. Het gaat erover dat je eigenlijk weer verantwoordelijk kan zijn als burgers voor een stuk van je economie. Eigenlijk kwamen wij mensen tegen die op allerlei thema's, gezondheid, voedsel, zorg, energie, wonen, mobiliteit, het gevoel hadden van hé, er verdwijnen hier allerlei voorzieningen. Het gaat eigenlijk hier in een krimpgebied gaat steeds slechter. En wij als burgers, ondernemende burgers, willen eigenlijk hier gewoon weer het zelf gaan organiseren. Nou, daartoe zijn we eigenlijk allerlei coöperaties op gaan zetten. Dus een gebiedscoöperatie Rivierland, een energiecoöperatie, wat een dienstenbedrijf is, een windcoöperatie. En we hebben ook meegewerkt aan de oprichting van een coöperatieve samenleving. Omdat we ook weten dat het heel belangrijk is om gebiedsoverstijgende kennis, ervaring te kunnen delen en ook op te kunnen halen. Maar ook gewoon in het speelveld. Hè. We zijn ons bewust dat je op dorps- en wijkniveau werkt, op regioniveau, provinciaal niveau, landelijk en Europees niveau. En op al die schaalniveaus wilden wij onszelf als burger gestructureerd gaan organiseren. Marconia heeft zich ten doel gesteld om in de komende 10 jaar, tussen nu en 2025, een experimenteerlab te zijn. En dat betekent dat wij initiatiefnemers uitnodigen om op dat braakliggende terrein in de vorm van een paviljoen of in de vorm van een project te onderzoeken hoe die stad van de toekomst eruit ziet. En dat kan gaan over gezondheidszorg, dat kan gaan over nieuwe materialen en constructies om gebouwen mee te maken en flexibel te kunnen bouwen. Dat gaat over energiehuishouding, dat gaat over het opruimen van het afval in de ondergrond. Dat zijn allemaal facetten die je in een stad tegenkomt en waar wij op zoek gaan naar nieuwe antwoorden met de groep deelnemers die meedoet. Het werd een coöperatie omdat we het belangrijk vinden dat alle deelnemers ook mee kunnen ontwikkelen in het concept dat we hebben. De basis ligt bij dat wat we als bestuur van de coöperatie hebben gemaakt. En dat is de uitnodiging ook voor allerlei andere deelnemers om aan mee te kunnen gaan doen. Die ook weer invloed kunnen gaan uitoefenen op de zoekrichtingen die we hebben geformuleerd voor het gebied. Wat ik zelf heel leuk vind, is we kennen nu wel de hele discussie over de pensioenen. We werken heel veel met ZZP'ers en klein MKB bij ons in het gebied, in Rivierenland. En daar zijn we eigenlijk een heel nieuw product voor aan het ontwikkelen. Zodat we eigenlijk mensen een handelingsperspectief geven om zo al voordat ze met pensioen gaan of oud worden, al een voordeel kunnen hebben van een bepaalde levensinvesteringsvoorziening. En dat kan je een pensioenvoorziening noemen, maar je kan het ook een levensverzekeringsproduct noemen. Dus wij kijken heel erg wat kan helpen en welke financiële en waardemechanismes kunnen eronder hangen. Maar dat vraagt echt om omdenken. En ook anders kijken, want ik kom zelf uit de financiële wereld. En ik merk gewoon dat veel mensen die daarin zijn opgeleid en geschoold, lineair denken. En wij zijn met een circulaire economie bezig. Een ander voordeel van die coöperatieve samenleving is dat je kracht en denkkracht ook verzamelt om je positie te vergroten en je kansen te vergroten om te mogen blijven in zo'n gebied.
Want als clubje van creatieve ondernemers heb je natuurlijk niet zo heel veel in te brengen als je niet georganiseerd bent. Dus met die organisatie in die coöperatie in het Krukisch gebied verbinden we ons met andere ondernemers in dat gebied. En gaan we als gezamenlijk treden we de overheid en de grote investeerders en ontwikkelaars tegemoet. Maar ook in die coöperatieve samenleving verzamelen we de kennis over kwartier maken, over financiële engagementen, over al dat soort dingen die belangrijk zijn om onze positie als ondernemers, als creatieve ondernemers, te versterken. En zonder dat kan dat gewoon niet. Dus dat is echt heel nodig. Wat ik een groot voordeel vind van het hebben van een bed wat de coöperatieve samenleving heet, is dat je bent aan het pionieren op je plek. En het is heel belangrijk dat je ook de verbinding kunt leggen naar andere plekken en met elkaar kunt nadenken over hoe je elkaar in strategie, maar ook in de uitvoering kunt faciliteren en kunt ondersteunen. Het perspectief van de coöperatieve samenleving is een samenleving die verantwoordelijkheid weet te dragen voor elkaar, die elkaar weet te stimuleren om te ontwikkelen en om tijdig afscheid te nemen van oude oplossingen die niet meer langer meegaan, maar nog niet zijn afgeschreven.